bouwwerk. En op deze manier presenteer ik jullie Aldo et al. Dus op deze manier wil ik toch een kleine presentatie en een verhaal vertellen over wat ik hier doe. Ongeveer 20 jaar ben ik hier en daar op de Malediven. En sinds 2013 helemaal in het zuiden, het Aldo Atoll. Op een lokaal eiland, eigenlijk heel ver weg van het massatoerisme. Aldo ligt ongeveer 500 kilometer ten zuiden van Malen. En dit is mij nog een beetje duiken zoals de Malediven in de jaren 80 was. Vaak alleen met onze duikboot op één duikplek. The Last Paradise of Maldives noem ik het vaak. Omdat we hier gewoon ongerept natuur nog hebben. Geen massatoerisme. En eigenlijk een beetje de vrijheid voelen van de Malediven van de jaren 80. Dus ook een beetje weg van het luxe. Ik denk dat een duiker primair naar de Malediven gaat om te duiken. En al deze resorts, 4 sterren, 5 sterren, 8 sterren, sauna, golf, plaatsen, noem maar op. Ik denk dat een duiker dat niet zoekt. Dus we houden het eigenlijk vrij basic met de focus op het duiken. We hebben een lokaal eiland op Aldo uitgezocht, Maradu. Het is een klein eilandje met een populatie van 3000 mensen. En daarbij een guesthouse, een Divers Manta Lodge voor maximum 16 duikers. En we gaan gewoon 3 keer per dag lekker duiken. Nou, Aldo Atoll ligt helemaal in het zuiden. Het is een van de kleinste atolls op de Malediven. Het is ongeveer 15 kilometer breed, 7 kilometer hoog. En we hebben ongeveer 20, 25 duikplaatsen. Gemiddeld varen we 3 kwartier tot een uur tot een duikplek. 'S ochtends maken we 2 duiken. We komen terug voor de lunch. En 's middags maken we een namiddagduikgang. We hebben manta's. En het unieke aan onze manta cleaning station is dat wij het hele jaar door manta's hebben. Nou, daarnaast hebben wij het grootste wrak op de Malediven. Dat ligt een beetje op het huisrif. Dat is ongeveer 10 minuten varen. Een 140 meter lang oorlogswrak. De British Loyalty. Sterk begroeid met hardkoraal. Ruimtes waar we naar binnen kunnen. En dan hebben we natuurlijk de buitenriffen, de corners. Waar we met de juiste stroming natuurlijk heel veel vis hebben. Haaien, stingrays, barracuda's, tonijn. En noem maar op. En nou, jullie duikers vraag je dan ook een beetje af. Waar slapen we dan? Lokaal eiland, klopt. Hotels zijn er niet. Dus we hebben een guesthouse gestart op Maradu. Een vrij groot stuk grond. Dus we hebben een aardige grote tuin, patio. We hebben verschillende terrassen. Het is eigenlijk een hele ontspannen atmosfeer om naar het duiken. Om daar toch met elkaar wat te zitten. Wat foto's te delen. Ook weer op zoek gegaan naar een lokaal restaurant. En bij het lokaal denkt men gelijk van, oh, dus vis met rijst, rijst met vis en vis met rijst. Palm Village. Absoluut het beste restaurant is heel Aldo. De menukaart is heel uitgebreid. Het lokale eten, wat de Malediviërs zeg maar eten. Keuken uit India, Sri Lanka, ook Westers, Thailand. Dus we hebben eigenlijk een vrij uitgebreide keuken. Hebben we grotere groepen, we hebben een buffet. Hebben we kleinere groepen, wordt à la carte gegeten. We hebben een eigen stamtafel in het restaurant, dat is voor ons gereserveerd. Dus we eten eigenlijk altijd met de duikers, altijd samen daar. Ik heb een vriend, partner. Tom en ik hebben elkaar leren kennen rond 2000 op een resort in Zuid-Ariatol, waar ik destijds de basisleider was. Het was een hele grote duikschool en uiteindelijk was het de manier van managen was zoiets van kamer 235 op boot 1, kamer 128 op boot 2, kamer 336 op boot 3. En we hadden 100 gasten per dag. We maakten 250 duiken per dag. Maar ik had eigenlijk totaal geen relatie met mijn gasten. Het was niet iets wat me echt gelukkig maakte. Ik wil heel simpel, ik wil gewoon op de boot. Ik wil gewoon 8 duikers, 10 duikers. En ik wil gewoon lekker duiken. In 2003 hebben Tom en ik eigenlijk elkaar beloofd dat mochten we op een lokaal eiland ooit een klein duikschooltje kunnen beginnen, dan bel me en dan kom ik.
Dus in 2008 ging de telefoon. Nee, ik geloof binnen 2 weken zat ik op Ado en ik keek het aan. En ja, Tom had gelijk, het was lokaal. Er was niks. Er was niks met duiken. Dus ik heb een heel klein bootje hebben wij geregeld met 5 pk erachter. En Tom en ik met onze flesjes op de rug zijn we maar links en rechts gaan springen. En ja, wat ik toen zag was voor mij een hele andere Malediven. De koralen die waren intact. Dan moet ik wel zeggen, de El Niño van de afgelopen 2 jaar heeft toch wel wat schade veroorzaakt. Maar ik ben nog steeds van mening dat wij de beste hardkoralen hebben. Manta's. Oké, die had ik ook al gezien. Maar het hele jaar door manta's. Nou, ik kon dus werkelijk niet begrijpen dat er gewoon geen enkele duikschool zat. Ik was enthousiast en ik was verkocht. In 2010 hebben we een stuk grond gekregen om een duikschool te bouwen. En dan denk je aan toch compressorruimte, opslag van je materialen, een leslokaal, een droogruimte, een plaats waar de spullen gewassen kunnen worden. Tom is langzaam begonnen met bouwen. En ik denk na 6 maanden kreeg ik een e-mail van Tom met de foto's van duikschool. Dus ook ik toen weer voorbereidde dat er compressors aangeschaft werden. We hebben 3 K14 compressors, 40 aluminium tanks, S80, ongeveer 11 liter. We hebben 15 liter tanks, we hebben staal 10 liter. We zijn wel langzaam aan het voorbereiden, een stukje technisch duiken op de Malediven. In de toekomst zullen we ook zeker sideband duiken, dubbel tanks, decoduik opleidingen kunnen aanbieden. En in april 2013 kwamen onze eerste gasten. En het begin van je dromen. En nu zijn we 4 jaar verder. En we hebben een eigen dony. Een dony is de boot waar we vanaf duiken. Wel de meest comfortabele dony in de Ado Atoll. We duiken met kleine groepen. We duiken volgens de wetgevingen op de Malediven. 30 meter, geen deco duiken. We duiken met maximum 12 duikers. We hebben 3 gidsen op de boot. We hebben 2 instructeurs en 2 divemasters. We zorgen voor toch wel een persoonlijke touch. Ver weg van het supermarkt duiken. En we zijn gewoon even een kleine familie met elkaar. Afgelopen jaar hadden wij 60% repeaters die voor de derde, vierde, vijfde, zesde keer teruggekomen zijn. Omdat de combinatie van 3 keer duiken per dag, maar daarnaast ook nog een stukje ontspanning, wat er op zo'n eiland is als hier, dat het eigenlijk wel een perfecte combinatie is voor een hele aangename duikvakantie. Ik heb altijd gezegd, als je op de Malediven een goede boot hebt en goede compressors, ja, dan kan je duiken, hè? Dus je compressors is voor ons heel belangrijk. En dan de boot. Want de meeste boten die zijn in huur. En daar huur je de kapitein bij. Waar je niet vanaf komt, als je er niet blij mee bent. En ik vind dat de Donicrew, ja, is een deel van het duikcentrum. Je kan wel iemand hebben die een boot kan varen. Maar ik wil iemand ook hebben die een boot kan varen, maar ook duikers kan oppikken. Die de stromingen kunnen inschatten. Die kunnen zeggen van, oké, ze zijn daar het water in gesprongen. En met deze stroming, ja, verwacht ik dat ze daar boven komen. Ik heb een crew nodig die kunnen duiken. Dat mocht er een situatie ontstaan dat ze het water in moeten, dat ze een set kunnen pakken, dat ze kunnen duiken. Ik wil een crew hebben die medisch getraind is. Niet de kapitein en de bemanning die daar maar een beetje rondjes vaart. Nee, het is een onderdeel van het duikcentrum. Een heel belangrijk onderdeel. Met een goede boot, met een zekere motor. We hebben een spiknieuwe motor in onze dony. Met 10 mijl per uur zijn we zeker ook snel voor een dony. Ja, en met een goed team. Je hebt ook een stukje kennis aan boord om op de juiste plek het water in te gaan en daardoor, ja, de goede duiken te maken. De sterkste kwaliteiten van het hele verhaal is het onderwaterleven. En zeg ik met een glimlach, want ja, ik ben daar niet heel erg goed in. Ik zeg ook eigenlijk, alles onder 30 centimeter moet je mij niet vragen. Ik ben dan iemand die een beetje van de spanning houdt, de grote dingen. Dus ja, een manta en het gedrag van de manta's, daar kan ik je haar fijn uitleggen. Ik kan zeker de type haaien herkennen. En we hebben ongeveer 5, 6 hier die we kunnen zien. De tonijnen die gaan me ook heel goed af. De longnose hagfish
zit ook in mijn programma. En nu die branche, die kan je echt wel spontaan tegenkomen, maar die ga ik niet voor jullie zoeken. Ik heb wel een gids, ja, die vindt het helemaal geweldig. Dus als je zoiets hebt van, luister eens, ik wil toch dat kleine spul op het rifdak, daar wil ik toch een beetje een half uur met mijn cameraatje voor liggen. Dan gaan we dat gewoon regelen. Ga je met mij mee, dan gaan we toch een beetje voor de grotere dingen. We hebben hier extreem veel grootvis. Eigenlijk kan je iedere dag wel haaien zien. Aan de andere kant hebben we ook de bumpheads. Nou, die heb ik op andere tools heel weinig gezien. Maar we hebben hier plekken, met een beetje geluk, we hebben een groep van 10, 15 stuks van een meter groot. We hebben heel veel anemonen. We hebben algemene rifvissen in grote zwermen. We hebben een aantal plaatsen dat als we de juiste stroming hebben, dan kan je zeggen we hebben al honderdduizenden makrelen. Dus dan zwem je door de makrelen heen alsof het een sardine-run is, maar dan met makrelen iets groter. We hebben het hele jaar manta's, we hebben de Vedetail Stingrays, we hebben de normale Stingrays. Vorige week een gigantisch mooie duik gemaakt met de Kitash-ray, die ik zelden hier zie. En was wel een beetje de highlight van de dag eigenlijk. Dus ja, je komt hier toch het onverwachte tegen. En dat maakt het ook wel spannend. En dat is wat de Malediven ook zo leuk maakt. Je kan 100 duiken op één plek maken en het zal 100 keer anders zijn. Het juiste moment met de juiste stroming. Dat moet de gids bepalen wanneer hij dan waar gaat duiken. Ik ben nu 4 jaar in Addo. Ik heb ongeveer 2.500 duiken op Addo gemaakt. De plek die ik het meest aangevaren heb is ons Manta Point. Het is een cleaning station. Het is een klein cleaning station. We kunnen eigenlijk zeggen dat ongeveer met 95% op het moment dat wij besluiten om daar te duiken, dat wij manta's hebben. We gaan er naartoe op het moment dat wij geloven dat we de juiste stroming hebben. Op locatie checken wij aan oppervlakte. 5 manta's. En it looks awesome. Of het daadwerkelijk manta's zijn. En zo ja, dan gaan we er duiken. Een manta-garantie. Ik kan eigenlijk zeggen, als je hier 10 dagen duikt, dan kunnen we dat behoorlijk garanderen. Een 100% garantie is denk ik niet eerlijk. Maar ik kan wel zeggen dat 99% van de mensen daar manta's hebben gezien. Wat belangrijk is om te weten is dat wij manta's hebben met een inkomende stroming in het kanaal. En zoals de meesten van jullie weten, zeker als je ook in Nederland duikt en Oosterschelde, Westschelde. We hebben een getijdenwissel, ongeveer iedere 6 uur. Dan is het belangrijk dat wij 's ochtends een stroming hebben die van buiten het atol binnenloopt. En met die stroming 's ochtends kunnen wij met groot waarschijnlijkheid manta's zien. Dat betekent ook dat die tijden van die stroming iedere dag wat verloopt. Na 5, 6 dagen inkomende stroming hebben wij ook 5 dagen uitgaande stroming. Dus boek je net je vakantie. Ja? Een Addo tijdens deze 5 dagen uitgaande stroming, ja, dan heb je waarschijnlijk geen manta's. Met een 10-daagse duiktrip naar Addo, daar kan je eigenlijk zeggen dat je altijd aan een paar dagen die juiste stroming hebt om de manta's te zien. Mocht je heel flexibel zijn met je duiken, probeer altijd dan je vakantie te boeken rond de volle maan. En dan zit je eigenlijk 99,99% goed. In Addo hebben wij 2 soorten manta's. We hebben de rifmanta's en de oceanic manta's. De oceanic manta's zie je voornamelijk in de buitenrif en buiten atol. De manta's op ons cleaning station zijn de rifmanta's. Die zijn wat kleiner, maar ook een beetje socialer. Ja, die komen heel dichtbij. We hebben een database met om die 65 geregistreerde manta's op Addo. Die zijn allemaal herkenbaar door hun patroon op hun buik. Op het moment dat wij een Manta Point duiken en er staat stroming, dan hebben wij allemaal een rifhaak bij ons. Het klinkt een beetje barbaars, we gaan ons aanhaken aan het rif. Het is beter voor het rif dat er een klein haakje aan vastzit, als dat je daar op de grond ligt met je handen op het rif. Dus we haken ons aan. En we blijven eigenlijk een half uur, 3 kwartier in de stroming hangen en kijken hoe de manta's zich gedragen. Er zijn verschillende spelletjes van de manta's.
We hebben duiken, dan komen ze tot op 30 centimeter dichtbij. We hebben ook momenten, dan blijven ze wat dieper in het kanaal. Dus ook iedere duik op Manta Point is weer anders en blijft ook voor mij altijd weer spannend ja, hoe de duik naar beneden gaat en hoe de manta's zich gedragen. We hebben ook een aantal manta's die herken ik, waarvan ik weet dat ze toch een beetje een oogcontact zoeken met de duiker. Die komen echt tot op een paar centimeter bij je voorbij, die kijken je recht in de ogen aan. En ik denk dat dat een ervaring is die je nooit meer zal vergeten.